Het was echt vreselijk. Het was zeg maar zo erg. Maar je weet dat het gaat regenen in oktober en november. Dat kan je voorspellen. Maar het was zo erg dat het de ergste regenval was in jaren. En dat gewoon het hele gebied waar we erheen zaten te kanoën gewoon onder water stond. Omdat het zo hard had geregend. Maar ja, het voordeel is hoe meer water, hoe meer je kan kanoën. TikTok-avonturiers Herre en Jesper zijn terug van hun kanotocht van Groningen naar Parijs. In 37 dagen kregen de jongens het voor elkaar om de Franse hoofdstad te bereiken. Het ging niet zonder slag of stoot, want nog voordat de heren de diepering in Groningen uit waren, ging het al fout. Een paar uur rondjes varen in de binnenstad, dachten we laten we even uitstappen, even wat drinken, even nadenken over de strategie. En toen de eerste keer uit de kamer stappen, ploep, flikkerde direct de iPhone in het water. Dat was heel kut. We hadden echt geen slechter begin kunnen hebben. Ook op andere plekken kwam de kano in de problemen. Toen werd de IJsselmeer, toen moesten we 's ochtends vroeg vertrekken, want in de middag ging het waaien. Maar ja, 's ochtends vroeg gingen wij nog even lekker uitslapen. Dus toen waren we veel te laat vertrokken. En toen we midden op dat meer zaten, begonnen zo hard te waaien dat we niet meer vooruit kwamen. Maar je kan ook niet stoppen of uitstappen. Je moet de overkant wel halen. Uiteindelijk hebben we de overkant wel gehaald. Maar we moesten naar Enkhuizen. En we kwamen aan ergens op een stukje middle of nowhere. Daar sloegen we op de stenen, liep de kano vol water, zonk de kano, stonden wij op de kant. Een vrachtschip heeft toen de reddingsdienst gebeld. Wat is de status? Als het een voetbalwedstrijd zou zijn, dan zou het 1-0 zijn voor het IJsselmeer. Een nieuw avontuur is al in de maak. Absoluut komt er een derde avontuur aan. Dat is nauwelijks een vraag. Of de hele Congo-rivier afgaan. Maar ik heb nog niemand gevonden die gek genoeg is om mee te gaan. Of met de trekker met de grasmaaier naar Madrid, zo'n zitmaaier. Ik denk dat Jesper is er ook wel down voor. Dat is wel een vet idee. Helemaal roze, een Easy Toys zitmaaier. Dat zie ik wel gebeuren.